Man, wat is dat toch een gedoe, die politiek. Over 3 weken zijn de verkiezingen en ik zweef eerlijk gezegd nog steeds. Ik had het net natuurlijk over de inhoud, maar laten we eerlijk zijn... het draait ook wel een beetje om de poppetjes, toch? Je wil ook gewoon een goed gevoel hebben bij degene op wie je stemt. Je moet hem of haar kunnen vertrouwen. Maar dan is de vraag, voor wie voel je nou het meest? Hè? Wie zou je bij wijze van spreken in huis willen nemen? Voor wie zou je een bord vlindertjespasta met kappertjes en anchovies willen klaarmaken? Die vraag, daar zou een app voor moeten zijn. Heb jij altijd al een Kamerlid willen verzorgen? Dit is je kans met de Kamer Gotchi. De politieke kindersurprise voor jong en oud. Oh nee, ik heb Henk Krol. Hij wil dat ik voor hem zorg. Ik heb honger. Verzorg je politieke huisdier door aandacht, kennis en eten te geven. Ah, Jan Roos heeft liefde nodig. Hallo? Oh jee, Alexander Pechtold is de kluts kwijt. Sorry schatje, maar Kees van der Staaij heeft honger. Kamer Gotchi. Iedereen speelt het, van Den Haag tot Sochi. Hou je lijsttrekker in leven tot het eind van de campagne. Speel met Mark. Wow. Of met Jesse. Ah. De leukste raasje sinds de yo-yo, de flippo en de radio. Niet tevreden? Laat hem een dagje creperen en je krijgt vanzelf een nieuwe. Wie heb jij? Ik heb Ancilla. Wie? Ancilla. Wie? Laat maar, wie heb jij? Ik heb Jan Dijkgraaf. Wie? De ideale lijsttrekker. De ideale lijsttrekker in je broekje. Met Kamer Gotchi. Je hebt Thierry Baudet al een week geen eten gegeven. Als je niet snel iets doet, gaat hij dood. Hé, hey, ik heb Kuzu. Wie? Kamer Gotchi. Want politici zijn de beste zakkenvullers. Die is leuk, toch? Ja. Ja. Wat zou het nou leuk zijn als het echt was, of niet? Ja! Als je Kamer Gotchi echt kon spelen. En weet je wat nou het leuke is? Het kan ook! We hebben hem namelijk echt gemaakt. Jullie kunnen hem allemaal downloaden. Ik zal hem even kort uitleggen. Er zitten 17 lijsttrekkers in. Je begint met een ei. Die kun je openmaken door te schudden. Ja, daar komt hij. Wie heb ik? Oh, Kuzu! Wat leuk! Ik ben Toenaan van Denk. Hoop dat je goed voor me gaat zorgen. Nou, je kan hem eten geven. Je kan hem aandacht geven. Je kan hem kennis geven. Dat is allemaal... Je kan hem ook trouwens... Hier, moet je luisteren. Je kan hem ook, ook kietelen over zijn hoofd. Moet je luisteren. Hoor. Nog eentje. Oh. Je kan hem op zijn neus drukken. Nou. En het leuke is, hij is ook actueel. Dus als er iets in de wereld gebeurt met Kuzu of met een andere politicus... dan kan die daar, krijg je een pushbericht, dan moet je erop inspelen. Kijk, even kijken of het nu gebeurt toevallig. Ja, hier. Kuzu is boos omdat hij gepest wordt door Arjen Lubach. Geef hem extra aandacht. Ah, oh, arme Kuzi. Oh, Kuzi, Kuzi, Kuzi. Nou, Oké, en we hebben een klassement. En iedereen die het beste doet, die zijn Kamagotchi het best verzorgt per dag... die kan kaarten winnen voor de opnames van Zondag met Lubach. Verder kun je natuurlijk delen hoe het met je Kamagotchi gaat... op Facebook en op Twitter. En let goed op, want als je hem niet goed verzorgt, dan gaat hij dood. Dus goed voor hem zorg, kun je wel opnieuw beginnen, maar dat is gewoon niet zo leuk. Nou, je kan hem krijgen in je App Store van jouw telefoon... of kijk op kamagotchi.nl. Nou, ik ben heel benieuwd welke lijsttrekkers jullie het beste gaan verzorgen. Volgende week zijn wij er een weekje niet vanwege het WK schaatsen. Zin in. Maar dat geeft jullie extra de gelegenheid om met je Kamagotchi te spelen. Dit was Zondag met Lubach. Heel veel bedankt voor het kijken. Veel plezier met je Kamagotchi en tot over 2 weken! Ja, en daarmee komen we aan het einde van dit filmpje. Krijgt u nog het weer, overwegend bewolkt en vergeet je niet te abonneren. Meer zien? Ga naar npo3.nl/zondagmetlubach.